Mijn naam is Hans Lichtenberg. Ik ben een van de horti-experts hier op het World Horti Center. De vraag is, wat is de toekomst van de Nederlandse tuinbouw? Ja, er is een tijd voor corona en er is een tijd van na corona. Ik weet het niet. Wat ik wel weet, is dat wij als Nederlandse sector, als Nederlandse tuinbouw, zo sterk zijn en zoveel in huis hebben, dat wij waar dan ook ter wereld, onder welke omstandigheden dan ook, voedsel, bloemen en planten kunnen produceren. En dat doen we ook heel efficiënt. Dat doen we heel effectief. We doen dat zeer klimaatneutraal. We doen dat milieuvriendelijk. We gebruiken de goede spulletjes. En eigenlijk sluit dat geweldig aan bij datgene wat de Verenigde Naties ontwikkeld heeft 5 jaar geleden. De Sustainable Development Goals. 17 doelstellingen om die in 15 jaar te realiseren. En we zijn nu 5 jaar onderweg en we hebben al een heleboel bereikt. Maar deze 17 Sustainable Development Goals, als je die gebruikt, en als Nederlandse tuinbouw zitten we daar heel dicht tegenaan. Als je die gebruikt op een goede manier, dan ontwikkel je een heel duurzaam, zeer effectief businessmodel. Dan ben je zuinig op moeder aarde. Dan ben je zuinig op je mensen. Je kijkt goed naar je markt. Je kijkt goed naar wetgeving. Je kijkt goed naar water. Je kijkt goed naar land. Je kijkt goed naar het klimaat. En je bent zuinig op moeder aarde. Als je dat allemaal samenpakt, dan heb je een duurzaam, buitengewoon duurzaam, gezond businessmodel. En als Nederlandse tuinbouw kunnen wij dat. Waar dan ook ter wereld.